Ik schreef hem juist wie de Brooklyn en die type kennis dat je niet zomaar in een boek vindt. Ik plotte goed min, mijn repertoire is gedeeltelijk notoire bars. Drop me juist te schrijven wat dat er me innerlijk gevraagd wordt. Ik heb geen accessoires nodig voor minuten te sloven. Alles vind ik die van binnen, let niet als ruimte over. Soms wil ik eventjes weer een keer in deur met puberon. Ik foudertje dit, kijk ik juist het nu beloven. Licht is vooral handig, je verplicht moet in het duister lopen. Morok Olympische vlam zijn uit de doven. Kleven is een stoer, dat ik een keuze uitgemaakt en je geleid tot op het punt dat je nu deze zinnen hoort als een schift. Ze hebben toen beide ergens uitverkoren voor mijn kort te treffen. In de echo van een zoete sproon achtergrond leg alles vast van dit begin, dus ook de laatste regel van mijn verse moet ik hem nog verzinnen. Soms heb ik zo dagen dat ik te vele pezen oorlog met mezelf, maar op buiten toe de vrede veinzen. Vind ik juist de rust in de contouren van het blad. Zut het me up en laat het me rustig ontvoeren door de nacht, met zijn kille dagen. Soms voel ik me like de Venus van Milo, want ik kom norms te kort voor een echt verschil te maken. Dus doe ik alleen hetgene dat ik kan permitteren. Wacht, laat me dat eventjes resumeren. Ik probeer de omgeving positief te veranderen. Like in mijn telkoval is mijn phone een upstaan. Veel harder in mijn ridderschap, maar soms had het me vangen en al de duivels binnenin. Dus ik vaak het lijden voorwerp van mijn eigen zin. Vind soms de woorden niet in during geven bij de situaties waarover dat me publiekelijk staan nu te spreken. Maar ik moet het zelf doen met dat is excuseer me dat ik soms ook chaotisch in het overbreng van mijn ideeën. Ik schrijf en ondanks dichter kom bij mijn bestandszin. Het is traag iets van orde te creëren in de bondzin. Het is een katalysator voor zelfreflectie en groeien. Tegelijkertijd het enige dat me met momenten boeit. Dus laat ik de inkt vloeien. Mijn pen is onuitputbaar, geconnecteerd met het universum. Blijft de inhoud vruchtbaar voor de komende decennia. Dus is mijn blik gericht op later in plekken van blind te staren op de kille trip dat ik momenteel doorgaan. Want alles is verhankelijk, dus blijf ik deuren stappen op de baan, ook al wankelijk. Mijn kop omhoog en mijn pennen die de richting wist en om mijn ner te lusteren. Want buiten dat is er niks, of toch niks dat echt belang bevat. Ik schreef hem tot dat blanke blad verdund en plat. Ze maakt voor een gevat gedacht en al wat dat verbindt. Van algebra tot blad Vlaamse psalm, er is altijd wat dat blad beklapt. Maar inkt nooit geen achterbakse klap, zelden tot je verdrinkt. Achteraf is alles helder, zesde wapper in de wind rond je noorden. Ik zie nog Hassan maar een kind, dat was toch grappen zodat die aan massa wat volwassen klinkt. Laat me niet klappen over wat dat er mee bezig goed of velen dat ik soms in de regels tegen van mijn levensboek. Soms flauw ik like een underdog die dringend het wat eten moet en honger redt en soms zie ik onderweg nog steeds op zoek. Geen reden voor te klagen, maar toch klaag ik. Soms is het moeilijk te ontwaken, dat je wilt slapen, maar de avond komt. Het is moeilijk voor te slapen, maar je blijft waken tot de nacht en het is moeilijk, dat is al. Geen reden voor te zeggen. Weer een lange strofe, wat je niet veel aan en te willekeurig gaan. Anekdote vanuit mijn levenswerk, een incompleet fragment voor in te delven. Maar ik deel omdat het wat ik deel beter is dan het oden voor jezelf.